En die zijn gewoon eetbaar? Hazelnootblaadjes zijn zeker eetbaar. Smaakt nootachtig, misschien een beetje bitter als ze jong zijn. Kaden is een echte natuurkenner en weet alles over. Planten en dieren en paddenstoelen vind ik ook wel leuk. Toen hij 1,5 jaar oud was, zat hij al met zijn neus in de atlas. En die interesse in de flora en fauna werd alleen maar meer. In 2020 kocht ik Plantnet ergens. Papa had dus die app gedownload. En uiteindelijk begon ik door die app meer van planten te houden. Totdat ik gewoon plantenboekjes kocht. Totdat ik het gewoon echt fantastische dingen vond. Dit is een reuzenbalsemien. Een invasieve plant uit de Himalaya. En de vruchten, als je ze aanraakt, schieten ze de zaadjes vooruit. Ze ruiken naar perzik, maar ze smaken fris. Heel veel boeken, heel veel Wikipedia's scroll ik soms, heel veel opzoeken. En een speciale app, daarmee kun je planten identificeren. En dat is dus één gigantische database van alle planten. Zijn kennis deelt hij nu op zijn Instagram-kanaal, wat voor hem een echte uitlaatklep is. Want vertellen over de natuur, dat doet hij maar wat graag. Paddenstoelen hebben hilarische namen. En axolotls zijn ook heel bizar. Colobanthus cuitensis. Omdat ik dat leuk vond, omdat ik ook echt heel lang over planten kan praten. Als iemand een vraag stelt of als iemand een beetje vertelt. Ik ga even mijn neus sluiten met een blaadje van een hazelnoot. Ben jij de nieuwe Freek Vonk? Ja, dat zegt mama ook altijd. Dan zegt hij, papa die noemt me soms Kedevuur. Omdat vuur harder is dan een vonk. Hazelnootje. Maar deze zijn nog niet rijp. Eet nooit rode besjes tussen het gras hier. De aronskelken. Als je niet weet wat ze zijn, hoewel ze familie zijn van de Monstera deliciosa en eendekroos, 2 eetbare planten, is dit een heel dodelijke plant. Nou, gooi maar snel weg. Yep, nou, voor de vogels. Want vogels eten ze waarschijnlijk wel. En hier zit ook wel wat dieper.